Dag lieve Caroline, van harte gefeliciteerd. 1968, het jaar van jouw geboorte. En als baby wilde je niet vroeg slapen. Je was veel te actief. En dat is zo gebleven. Als jong meisje werd je een van de beste verkoopsters op Koninginnedag. En dat ben je blijven doen totdat je zelf een baby kreeg. En nu ben je een van de beste verkopers bij een groot bedrijf in Nederland. En iedereen is blij met jou. Dus hou het zo. Ik wens je nog een voorspoedig en gezond verder leven. En hoop dat we daar nog allemaal lang getuigen van mogen zijn. Veel liefs van je mams. Ik hou van je. Voor je 50ste verjaardag. Hartelijk feliciteren. Dat je zo mijn dochter bent. Ik heb je altijd lief gehad vanaf je geboorte. En tot je 50ste. Ik heb altijd, je bent een super mooie vrouw geweest. Je was zo mooi toen je jong was, dat je geboren werd. Iedereen was trots op je. En je ziet er nog steeds als een geweldige vrouw eruit. Hierbij wil ik als vader van Caroline Koekenbier je alle geluk en schoonheid toewensen. Wat wil je tegen Kar zeggen? Is het niet live? Is het niet live? Nou, ik ken je al 46 jaar. En ik snap dan niet dat jij dan ouder bent dan ik je ken. Want ik ken je al mijn hele leven. Dus dan moet ik nog even achteraan hoe dat in elkaar steekt. Voor de rest ben je 50. Jezus, Mina. Ik was zelf ook bijna 50 natuurlijk. Maar ik laat jou eerst even kijken hoe het is daar. Ik wens je in ieder geval heel veel mooie jaren hierna. En van harte gefeliciteerd. Later. Mama,
Ik wil je erg bedanken. Liefste mama. Ik wil je van harte feliciteren met je 50ste verjaardag. Mam, van harte gefeliciteerd vandaag met je 50ste verjaardag. Ik hoop dat er nog heel wat mooie jaren bij gaan komen. Op naar de 100 zou ik zeggen. Want zonder jou wil ik echt nog niet. Nooit niet. Ik heb heel erg veel aan jou te danken. En jij hebt me altijd gemotiveerd om door te gaan. Met studeren en noem het allemaal maar op. Ik zeg het misschien niet vaak, maar ik hou het ook ontzettend veel van je. Ik vind je een supersterke vrouw. Ik ben super trots op je. Je hebt altijd hard gewerkt en ja, dat heeft zich uitbetaald. Want kijk waar ik nu sta. Heel gezond en wel. Hele dikke kus voor mij. Lieve Kar, van harte gefeliciteerd met je 50ste verjaardag. Je begrijpt dat ik niet in één minuutje het allerleukste kan vertellen wat we ooit hebben meegemaakt. Want we hebben zoveel leuke dingen meegemaakt. En ik hoop dat we dat ook nog steeds blijven doen en dat we nog lang bij elkaar blijven. En Frans en ik wensen je een ontzettend fijne dag en veel plezier. Doei doei! Piep piep, hoera! Schatje, gefeliciteerd met je verjaardag. Veel geluk en gezondheid. Hopen dat we een leuke dag ervan kunnen maken voor je. Ja, ja, 50 jaar alweer. Het is snel gegaan de tijd, maar we zijn nog steeds samen. Hopen dat we er nog 15 jaar aan kunnen plakken. En dat zal ook wel lukken, denk ik. Nou, kusjes, schat. Ik hou van je. En ik hoop dat je van je feestje kan genieten. Kusjes. Doei doei. Hi Kar. Gefeliciteerd met je verjaardag. Ik hoop dat je vandaag een hele gezellige en leuke dag hebt. Want we weten allemaal dat jij dat 100% verdient. Je staat altijd voor iedereen klaar. En je werkt hartstikke hard. Je bent echt wel de sterkste en stabielste vrouw die ik ken. En ik ben heel blij dat jij mijn schoonmoeder bent. En natuurlijk heel blij dat je zo'n leuke zoon hebt gekregen. En hem hebt opgevoed tot de man die jij vandaag is. Daar. Ik kan je vertellen dat je dat goed hebt gedaan. Ik ben daar erg dankbaar voor. Ik gun je het allerbeste. Nog eindeloos veel jaren vol liefde en gezondheid en geluk. Happy birthday. Sonic Man out of you. Don't stop.
Hey Kaiser, dit is je verjaardag. Je verjaardag gaat zomaar niet voorbij. Met een welgemeende wet voor een heel bijzonder mens. En krijg jij een eigen liedje van mij. Verjaardag is een dag die ik niet vergeten mag. Dus hij staat op de kalender dik gestift. Zomaar waar, wanneer en hoe. Maar dat doet er ook niet toe. Maar je staat in mijn geheugen gegrift. Hey Kanjer. Mamma Mia, Caroline, Sarah, hoe kan dat nou weer? Mamma Mia, 50 jaar alweer. Hoera! Ja, hoera. En daarom hoera. Zijn wij hier. Friends, how many of us have them? Friends, lieve lieve elkaar, vandaag is maandag 3 september. De dag dat alles weer starten mag. De hele circus is begonnen. Ik ben begonnen met werken. Scholen zijn begonnen. En kijk. Ik zit hier in mijn sportoutfit die we samen gekocht hebben. Ik ga sporten, Kar. Ja, sporten. Iets waar we allebei een tering en hekel aan hebben. Maar waar we niet onderuit komen. Van hieruit wil ik je alvast een hele fijne verjaardag wensen. Dat jij en Elvin hele mooie jaren tegemoet mogen gaan samen. Gezondheid, geluk. Al het goede wat op je pad mag komen. En ja... Ineens bedenk ik me iets wat we samen hebben meegemaakt, waar we echt allebei kapot stresten. Ken je die dag nog dat ik mijn tas was kwijtgeraakt in de Primark? Hoi! Dag koekenbiertje, van harte gefeliciteerd met je 50ste verjaardag. Hé hey, sussie, ja, nog 50 jaar erbij, dan ben je 100. Ja, slaat ja, heel nergens op. Ja, heel slim van me. Ja, nou, kan rekenen. Je kan rekenen, meisje. En, nou, we zijn houden trots. Van je, ja, we zijn trots op je. En je staat altijd voor ons klaar. Mwah. Happy birthday! Lieve Kar, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Een hele bijzondere dit jaar. Maar je weet het, het is slechts een getal. En girl, you rock it! Ik heb je leren kennen via Centraal Beheer. En heb ontdekt dat je naast een fijne collega een lief, warm, hartelijk mens bent. Een prachtvrouw met enorm gevoel voor stijl en humor. En stijl, dat weten we wel, hè? Studio aan de Loes. En die dag in Amsterdam, we hebben geshopt, geslenterd, gek gedaan op de schommels. En in de Staalstraat bij Puccini Bomboni, orgastisch lekkere bonbons. Moeten we nog eens overdoen dat dagje. En binnenkort wil ik graag met jou proosten. Op jou, op ons. En... jou alle goeds toe wensen. Gezondheid, liefde, heel veel plezier en nog heel veel jaren samen met een ieder die jou lief heeft en die jij lief hebt. Tot heel gauw, mooi mens. Ik hou van je. Kar, you made it, 50 jaar. Van harte gefeliciteerd, lieve schat. Ik wens je alleen maar goeds toe en ik hoop dat al je wensen uitkomen. En Kar, je kent me.
Laat ook het sporten op je wenslijstje staan. Hele mooie dag, veel geluk, dikke kus. We zijn al heel lang vriendinnen, al vanaf dat we 12, 13 jaar waren. Ik vind je een super tof mens. Je bent lief, eerlijk, recht door zee, super grappig. Kan altijd heel hard met je lachen. We hebben veel meegemaakt. Leuke en ook minder leuke dingen. Ik kan me nog herinneren uit de tijd dat we echt nog super jong waren. Dat we gingen stappen en jij nog bij je moeder woonde. En dat je dan op een bepaalde tijd thuis moest zijn en ik erbij je sliep. En dat je altijd veel later thuis kwam. Ik vond dat natuurlijk prima, want dan kon ik lekker mee. En je moeder die had zoiets, was je echt op tijd thuis gisteren? Ja, ja, geen probleem. Nou, fijn, hebben jullie het leuk gehad? Ja, en dan bracht ze nog ontbijt naar ons toe ook. Super lief. Dat is me ook altijd bijgebleven, de band die jij met je moeder hebt. En nog steeds is dat super goed. Voor de rest wens ik je voor de toekomst gewoon heel veel geluk, liefde en geniet gewoon van het leven, want dat heb je verdiend. Want wat je al wel niet bereikt hebt, daar mag je best trots op zijn. Kusjes. Doei, doei. Ja. Ja, ik vond dat heel erg mooi. En het eten is daar fantastisch. Mm-mm. De film. Hi Kar, van harte gefeliciteerd. Nou, je ziet waar ik ben, op het voetbalveld. Ik weet ook dat jij heel veel jaren door weer en wind naar voetbal ging. Omdat Denzel voetbalde. Ik ben ook een paar keer mee geweest. Heel leuk vond ik het. Daarna met mijn eigen zoon. Maar goed, in ieder geval, ik wens je heel veel geluk, heel veel plezier. Met je dag maken, gewoon wat leuks van. En je weet... It's just a number. Lieve Caroline, van harte gefeliciteerd met je 50ste verjaardag. In die 50 jaar hebben we samen veel meegemaakt. Ik denk dan bijvoorbeeld ook aan de dagen dat we bij je moeder waren en waarbij ik dan ging logeren en dat we dan samen een dansfeestje op straat gaven, een soort aerobic. En niet lang daarna ook bij Doris D in de dansstudio belanden. Lieve Caroline, heel veel gezonde jaren toegewenst en laten we alsjeblieft nog één keer samen op bed gaan. Dat is toch nog wel mijn wens. Van harte gefeliciteerd. Lieve Kar, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Avete visio. Gefeliciteerd Caroline met je 50ste verjaardag. Ik hoop dat je hebt genoten van het filmpje. Mijn wens aan jou. Geniet ervan. Maak er een mooi leven van. Alle goeds, alle gezondheid en dat al je wensen uit mogen komen. Dikke kus!
celebrate.